Dus ik denk dat dit wel het meest stressvolle momentje is van de dag. Hoi allemaal. Ik heb al verschillende vragen gekregen wat ik hier allemaal als au pair doe. Dus dat ga ik in deze vlog behandelen. Goedemorgen. Ik sta dus elke ochtend om 6 uur op. Want ik moet om 6:30 ochtends beginnen met mijn werk. Dus ik ga me even klaarmaken. Het is nu ongeveer 7:45. Ik heb net de kinderen wakker gemaakt, ontbijt gegeven. Daarna heb ik ze aangekleed. Zo, ik heb de kinderen naar school gebracht. En op maandag en dinsdag zijn dus allebei de kinderen op school. Dus heb ik van 9 tot 3 heb ik vrij en mag ik dingen voor mezelf gaan doen. Zo, het is 3:00. Dus dat betekent dat ik Abby weer op ga halen op school. Nou, het is nu dinsdag. Eigenlijk is het dinsdag een beetje hetzelfde als de maandag. Omdat ik op dinsdag dus ook de middag vrij heb. Heb ik vanmiddag afgesproken met 3 andere au pairs. Hey, we zijn in Dubai wat aan het eten. Hallo. Hallo. Hoi. Kijk naar onze lekkere burgers. Isa moet gelijk de shine weer pakken, maakt niet uit. Ja. Dit is Sabine. Hallo. Zij is ook via Travel Active gegaan. En dat is Lisa. Dus nu ga ik slapen, of ja, een film kijken en dan ga ik lekker slapen. En dan is morgen weer een nieuwe dag, ook weer om 6:30 beginnen, dus om 6:00 op. En dan heb ik dus AJ, heb ik dus 2 dagen de hele dag. En dan gaan we wat leuke dingen doen. Dus, tot morgen. De week is officieel doormidden. Dat betekent dat het woensdag is. Op woensdag is het wasdag voor mij. Bedden verschonen hoort daar natuurlijk ook bij. En mijn kleinste host kid die heeft vannacht een ongelukje gehad. Want zijn luier was doorgelekt. Dus gaan we die eerst doen. Oké, we zijn nu onderweg naar de speeltuin. Ik vind het heel leuk als ze met goed weer gewoon lekker buiten bezig zijn. En in Dubai heb je er heel veel. En nu met het mooie weer kunnen we dus gebruik maken van de waterspeeltuin. Tom fonteinen en die kunnen ze zelf ook deels een beetje bedienen, zeg maar. En dat vindt de jongste heel leuk om te doen. Okay, we gaan weer lekker naar huis. Zo meteen de oudste ophalen. En dan gaan we vanavond wat eten maken voor de kinderen en salade voor, voor ons, zeg maar. En dan als de ouders thuis komen, dan gaan hun weg met vlees grillen en zo. En ga ik ze lekker in bad doen. Okay, de tweede zit nu in bad. Ik moet zeggen dat het vandaag best wel oké gaat. Het is niet dat ze gelijk luisteren, maar ze gaan wel gewoon in bad. Dus ik denk dat dit wel het meest stressvolle momentje is van de dag. Want ik moet dus tijdens het badderen, moet ik dus ook het eten van de kinderen gaan maken. Dat zijn kipnuggets en frietjes. Dus dat gaan we even voor elkaar brengen. En dan kunnen de kinderen zo meteen eten. En dan moet ik even wachten op de ouders, zodat ik ook kan eten. En meestal mijn laatste werkdag van de week, donderdag. Mijn donderdag is iets anders gestart dan normaal. Want de moeder bleef namelijk thuis werken en die had een afspraak op school van de oudste, Abby. Dus ik heb wel gewoon de jongste de hele dag. Maar ik mocht dus wat later beginnen. We zijn nu bij Lisa en Tom. En ja, dit noemen we dan dus een playdate. Dus dat de kinderen dan met elkaar kunnen spelen. En dat wij ook gewoon met elkaar kunnen kletsen. Dus dat wij het ook wat leuker hebben, gezellig hebben. Yes, I can shoot you! In mijn volgende vlog wil ik laten zien wat ik allemaal in het weekend doe. Heb je nou vragen voor mij die ik eventueel kan beantwoorden in deze vlog? Laat het dan even weten hieronder in de reacties. En vergeet het duimpje niet, hè?